Mijn naam is Joël de Mingels. Ik ben artiest, songwriter en producer. Ik studeer af in de discipline rap met mijn eigen act onder mijn eigen naam Joël de Mingels. Ik kan niks anders dan blij zijn, want wij zijn. Ik ben heel jong altijd al getrokken naar muziek. En ik denk deels omdat ik heel muzikaal was al. Gitaarlessen uiteindelijk gevolgd. Op mijn 16e ergens begon ik een beetje met rappen. En toen begon ik stiekem zelf een beetje dingetjes te schrijven. En toen het tof genoeg was, toen durfde ik het uiteindelijk dan wel met vrienden te delen. Je wilt zijn als je vriendin een meisje leeft gewoon. Je bent mooier in... Toen ik hier op school kwam, toen was rap was een hobbyding. Mensen verklaarden me voor gek dat ik rap ging studeren. Die gaat er dus toch geen geld in te verdienen. Ja, als je Ali B bent misschien. En dan zei ik al, ja, maar ik word Ali B. Ik word dat dacht ik dan ook. Mijn debuut-EP Lullaby, die ik grotendeels zelf heb geproduceerd en nog heb uitgewerkt dan met producers hier op school. Die werd echt ontzettend goed ontvangen, echt bizar goed. En op dat moment besefte ik dat eigenlijk niet zo goed, maar ja, die werd eigenlijk door alle media werd die opgepakt, werd geselecteerd voor de Grote Prijs van Nederland. Uiteindelijk stroomde ik daarin door naar de popronde. Ik had een band om me heen verzameld hier zo op school. En het werd opeens allemaal een stuk muzikaler en gelaagder. Niks anders dan jij wilt, niks anders dan jij wilt, niks anders dan zij zijn. Ik maak alternatieve popmuziek met heel veel invloeden van R&B, hip-hop en soul. En ik hou er ook van om poppy dingen te maken of dingen die gewoon goed in het gehoor liggen. Maar ik vind het toch, ik heb het ambacht gewoon heel hoog staan. En ik vind het belangrijk dat je dingen maakt waar je echt achter staat en die je op een podium ook met overtuiging kan brengen. Ik ben altijd echt een dromer geweest en ik denk dat ik daarmee ook wel onrealistische verwachtingen heb gehad. Maar dat ook altijd mijn drijfveer is geweest om door te gaan, omdat ik echt geloofde dat ik uiteindelijk in een Ziggo Dome kon staan en dat ik dat uit kon verkopen. Ik geloofde dat oprecht. Die verwachtingen heb ik eigenlijk nu wat meer los kunnen laten en ik ben weer een beetje teruggekomen naar het jongetje tijdens de schoolconcerten die het gewoon deed omdat hij het super leuk vond. En ik denk dat ik het op die manier voor mezelf heel leuk kan houden. En op de lange duur ook het meeste eruit kan halen. Ik kan niks anders dan wij zijn.